Ja, beste kijkers, welkom bij Nixigrama, het informatieprogramma van Uit het Niks. Na het succes in 2019 in de Zoeproel met het Soeske van mijn Poeske is er een vervolg opgekomen. Het Ramuns vastelavond muziekspektakel. Een van de grootste spektakels, misschien wel het tweede na de Zoeproel in Limburg, heeft hun uitgenodigd om daar op te komen treden. Zaterdag voor vastelavond. En in Ramun hebben ze daar zelf een televisieclipje van gemaakt. Of noemen ze even, ja, gezeten daar. Maar voor eens even goed luisteren wat ze daar te vertellen. Op het Kloosterwijnplein, het Ramuns vastelavonds muziekspektakel. Met al deze voorgangers zijn erbij. Kom Gerau, met onder andere Big Benny, Patrick Roger, Erwin Linsen, noem maar op, iedereen is erbij. Vanaf 11:11 tot 18:30 op het Kloosterwijnplein. Kom Gerau, want deze zijn erbij. Dus allemaal, zit je daar! Dat was het dan weer. Bedankt voor het kijken en nieuwsgierig. Tot de volgende keer. Dag!